In 2014 slaat het ziekenhuis de Sionsberg in Dokkum. Maar na zo'n jaar stilte op de spoedzorg baat er op 6 april 2021 een nieuwe spoedafdeling openen. En koen meesken met een brutsen pols werd de rochte in Dokkum. Op de dag van de spoedeisende geneeskunde zochten ze weerom op de aanroende traier. Ja, het rent goed. Meestal wordt u steeds meer te vinden. Huisartsen wordt u steeds meer te vinden. Dus wij hebben over het algemeen hele drukke dagen. Huisartsen verwijzen volleerd voor de botbreuken naar de radiologie. En van u daaruit komen ze hier. Maar ook de huisartsen die even net zeker weten dat meestal een cardiale klacht heeft. De pinevoet komt uit het hart of net. Nou, die weet u steeds vaker te bereiken. En als je bij de patiënt naai. En dan weten we binnen 2 uur in welke richting dat het. En werk je op de spoedeisende hulp is nevens vrouwtje de Nas erg dierbaar werk. We zijn een hele diverse patiëntencategorie. En waarbij wij eigenlijk van begin tot eind de hele zorg doen. Dus we doen de anamnese. Dus we vregen even uit van wat is er gebeurd. Het lichamelijk onderzoek. We beoordelen alle röntgenbeelden, hartfilmpjes, laboratoriumuitslagen die we zelf doen. En we bepalen dan maar de patiënt eigenlijk het vervolgtraject. En dat doen we als in overlezen maar de traumachirurgen, als maar de cardiologen of orenspecialisten.